belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt dat politiewoordvoerder Imro Zwerver een tijdelijk toegangsverbod heeft gekregen nadat er berichten op WhatsApp verschenen dat hij relaties heeft met vrouwelijke agenten. Een medewerkster van de politiecentrale zou ook een toegangsverbod hebben gekregen toen dit weekend bekend werd dat zij escort services verleent. De politie wil onderzoek verrichten wat er waar is van de berichten. In ieder geval heeft de politie wel aangegeven dat er 2 toegangsverboden zijn uitgegeven, alleen worden er geen namen genoemd. Minister van Justitie Shalton Hato heeft dit weekend om tafel gezeten met verschillende buurtbewoners en eigenaren van verschillende horecagelegenheden in Pietermaai. Er zijn problemen over te luide muziek, rotzooi op straat en moeilijkheden met parkeren. De minister wil weten hoe de mensen in de wijk zelf over deze problemen nadenken, zodat hij kan werken aan een oplossing. De brandweer heeft het druk op Curaçao. Alleen al dit jaar moesten ze 850 keer uitrukken. In totaal gaat het om 85 gevallen waarbij de brandweer hulp moest verlenen. 27 gevallen waren valse meldingen. In de rest van de zaken moest de brandweer daadwerkelijk blussen of op een andere manier voorkomen dat brand zich verder zou verspreiden. In de extra van vandaag zeggen de samenwerkende vakbonden APVO, NAPB, STRAF, SAP, DOEN en STSK dat ze nog steeds in afwachting zijn van een antwoord op de regering wat die gaat doen met de beperking van de topinkomens. Afgelopen vrijdag vond er een vergadering plaats met de overheid, maar op dat moment was er nog geen duidelijkheid, zo stellen de vakbonden. Ze willen snel weten of de overheid van plan is de wet topinkomens aan te nemen en in hoeverre deze wet samenvalt met de versoepeling van 12,5% op de salarisvoorwaarden van ambtenaren. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço não of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente worta clapa servibo na momento que ta kumini abo. Volgens het Curaçao Medical Center moet een oplossing voor de huidige problemen met het ziekenhuis gezocht worden in een oprechte dialoog op basis van feiten en niet in het doen van onjuiste publieke uitlatingen. Dat heeft het ziekenhuis onlangs tegen de regering PISAS gezegd. Gisteren liet het CMC in een persbericht dit ook weten. De directie nodigt het kabinet uit tot overleg. Alle mogelijke oplossingen zijn daarbij bespreekbaar. Het Curaçao Medical Center heeft sinds de oprichting al financiële problemen. Dat heeft te maken met de financiële constructie waaronder het ziekenhuis tot stand is gekomen. En volgens het ziekenhuis ook met het gebrek aan geld dat de regering het ziekenhuis geeft. Gisteren werd ook bekend dat er veel bijkomende kosten zijn. Zo heeft de COVID-crisis het hospitaal tot nu toe al 15 miljoen gulden gekost. De zorg aan ongedocumenteerde personen, dat zijn mensen die dus niet verzekerd zijn, maar wel hulp nodig hebben, is bijna opgelopen tot 17 miljoen gulden, zo laat het CMC weten. Minister van Binnenlandse Zaken Hanke Bruins-Slot en staatssecretaris Alexandra van Huffelen bezochten vorige week Curaçao. In een boodschap op Facebook stellen ze dat ze met veel mensen hebben gesproken over de vraag in hoeverre het slavernijverleden nog doorwerkt in de samenleving en de cultuur. Het waren volgens de 2 bewindslieden oprechte gesprekken, intens en emotioneel. Daarnaast schrijven ze: het is nu aan ons om dit op te pakken. Later dit jaar komt het kabinet met een reactie op het rapport van de dialooggroep Slavernijverleden. Wat u ons heeft verteld, gebruiken we daarbij. De reactie is voor ons een begin van een gesprek dat we nog lang met elkaar zullen blijven voeren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.